Het oorskalen van de zwaar gaat in de meeste gevallen om de planbare zwaar. Maar ook kanker en hetoperaties worden op het stuit uitsteld. Dat kan soms betekenen dat je langer op een wachtlijst staat. Dus in plaats van dat je binnen 1 of 2 weken wordt geholpen. Nou, er staat er volgens de afspraken die we als dokters onderling hebben gemaakt. Dan moet je wel binnen 6 weken geopereerd worden. Maar dat kan soms niet helemaal. Nevens Ubels wordt de druk net alleenig veroorzaken door mensen die het net vaccineren binnen. Daar is het wel mee begonnen. Het is ook wel een groot deel. Maar je ziet wel dat er steeds meer ook gevaccineerde mensen in het ziekenhuis komen. En daarom hopen we op die 3e prik. De coronasituatie is eigenlijk in Damwoude het peteer van de dag. Ik vind het verschrikkelijk. Want ik stond zelf op een wachtlijst. Ik moet opereren worden en ik moet maar wachten en wachten. Dus ik vind dat helemaal niet zo leuk. Nou, behoorlijk link. Je mij er boven dan warm. Ik hier een mondkapje mij maar dat gaat naar de andere morgen in. Dus wat ik hem al ophalen. Maar je kent hem zelfs wat van? Jawel. Maar ik denk dat volk ook weer uit de tongen weet hoor. Het is niet meer vreemd om te zijn. De vaccinatiegraad die de gemeente Dantema deelt, dat Damwoude inleidt, jet bij de leegste in Friesland. Ik weet wel dat het aardig leeg is. En ja, dat leidt hem aan de mensen, denk ik. Heb je er ook discussies over met mensen? Nee, nooit. Nee, want ik bedoel maar dat jouw alleen maar ergernis. Hè? En ja, als ze dan in het ziekenhuis komt, belangrijk, dan moet ze ook niet kleien. Hè? Ja, die dwaren het of zo net. Nee, het is net omdat ze denken dat de overheid al je chip niet zit of zo. Maar het is gewoon, ze dwaren het net. Nee, dat iedereen moet het zelf weten. Ik wil daar net een oordeel over Jan. Dus, want er zijn ook dingen die mensen kennen het net van, of het mij net dus. En iedereen mag je in hun waarde letten, vind ik dus.